zuiverheid van gedachten. So, our mind, because if you get identified with the mind, then you cannot observe your mind. You have to observe your mind. When you observe your mind, then you can know what type of thought it is producing. En je kunt door middel van je geest zelf dat niet teweegbrengen. Je kunt het enkel van op het moment dat je actief je geest begint gade te slaan of te observeren. En weet in welke richting je gaat en wat zijn activiteiten zijn. So, now we have just studied the outline of the first of the three. One is tapas, svadhyaya, Ishvara pranidhana, that is Kriya Yoga. Tapas, what is tapas? We tried to know. Nu hebben we nog maar één van de drie aspecten bestudeerd. Ik getracht van er wat meer van te weten. Want er zijn nog twee andere. Het is tapas, svadhyaya, Ishvara pranidhana. So svadhyaya is also another very important aspect. Svadhyaya means study of the scriptures. Svadhyaya is nog een ander belangrijk aspect, is het studie of het bestuderen van schriften. So yoga will be practical, that is what Patanjali says. Kriya Yoga means practical yoga, practice of yoga. That is possible only when every day, if you read at least 1 or 2 lines of any scripture, you take up any scripture, you read 1 or 2 lines at least and try to put into practice, then you can expect to enter into yoga. En wat wordt van u verwacht dat je bestuderen van de schriften betekent dat je minstens 1 à 2 stanza's of sukta's of sutrams of weet bestudeert, deze aandachtig bestudeert en dan deze gaat toepassen. Dat is echt bestuderen. So it can be the text of any scripture or the text of any teaching of the masters. Het kan eender welke tekst van een schrift of van het onderricht van een leraar zijn, van een meester zijn. Because that will keep you constantly enlightened and it shows you the proper direction. Want dat gaat u voortdurend verlicht houden en u de juiste richting wijzen. So svadhyaya is also equally important with tapas. En svadhyaya is minstens even belangrijk als tapas. It is called sva-adhyaya. Adhyayana means study. Het betekent swa en adhyaya. Adhyaya betekent studie. So you have to make a study. Sva means your own study. Your own study means a study of any scripture which you like. En swa betekent van uzelf, studie van uzelf. En dat betekent eender welke schrift bestuderen die u aanspreekt. Het moet iets zijn dat van uzelf komt. So it can be a passage from Bhagavad Gita, or it can be a passage from Holy Bible, or it can be a passage from Quran, whatever it may be. Het kan een passage zijn uit de Bhagavad Gita, van de Bijbel of van de Koran. Or Zandavesta. Of Zendavesta en zo verder. Or it can be secret doctrine of Madame Blavatsky. Of het kan de geheime leer van mevrouw Blavatsky zijn. So these are the examples. You take up any of these. Het zijn allemaal maar voorbeelden. Je kunt eender van deze nemen. And then the third one is Ishvara pranidhana. That is in the sutra, the third aspect is Ishvara pranidhana. En dan is er de derde, Ishvara pranidhana. Pranidhana means a total surrender. Pranidhana betekent een volkomen overgave. A total surrender to Ishvara. Een totale overgave aan Ishvara. Ishvara means the Lord consciousness. Ishvara betekent het Heer bewustzijn. So how can we surrender when we cannot see the Lord? Hoe kunnen we ons overgeven als we die Heer niet kunnen zien? You cannot see the Lord if you try to search for Him elsewhere. Je kunt deze Heer niet zien als je hem elders gaat zoeken. The Lord is the indweller, the I am in everybody. De Heer
is de bewoner. De ik ben in ieder van ons. So, a total surrender means surrender what I have to what I am. Een totale overgave is al wat ik heb overgeven aan wat ik ben. What I have is very, very, very large. Wat ik heb is enorm groot. If any one of us is given, for example, if the master calls any one of us and say, you make a list of what you have. En als de meester ons bij hem roept en hij vraagt u, maak een lijst van wat je hebt. So starting from, I have a mind, I have buddhi, I have intelligence, I have my body, I have this, I have that. So like this it will be never ending list what I have. Want als je begint met die lijst, dan zul je altijd meer en meer ontdekken van wat je hebt. Je hebt een geest, je hebt ideeën, je hebt gedachten, je hebt een lichaam, je hebt organen en gaat dus maar verder en maar verder. Het is onbeperkt. I have 2 houses, or I have 3 houses, I have 4 cars, I have this and this. Ik heb 1 huis, 2 huizen, 3 huizen, 1, 2, 3, 4 wagens, enzovoort, enzovoort. I have a wife, I have children, and I have friends, I have relatives. Ik heb vrouw, kinderen, vrienden, verwanten. And I have so many followers. En ik heb zoveel volgelingen. Like this, anything will be added into the list. Mine, this is mine, like that. Eender wat wordt toegevoegd aan deze lijst van mijn. So just what I have is to be surrendered totally to what I am. I am is the only one. Wat ik heb moet volledig overgegeven worden aan wat ik ben. En er is maar één ik ben. So this I am is called Ishvara. En deze ik ben wordt Ishvara. And also in Bhagavad Gita, the Lord says, Ishvara sarvabhutanam hridayase tishtati. This Ishvara stays as the center of consciousness in all the beings. That is what the Lord says. En ook in Bhagavad Gita zegt de Heer, deze Ishvara staat altijd als in het centrum, als de aanwezigheid van alle wezens. Then how can I reach him? Hoe kan ik hem dan bereiken? Because if I want to surrender, make a total surrender to Ishvara, where is his address? How can I speak to him? How can I reach him? En als ik me volledig wil overgeven, alles wil overgeven aan deze Ishvara, wat is zijn adres? Hoe kan ik met hem spreken? Then Patanjali says, he has given the address. En Patanjali heeft het adres gegeven. He said that tasya vachikaha pranavaha. Hij zegt, zijn uitspraak is pranava. So, you can call forth the Ishvara by uttering pranava, Om. En hij zegt, je kunt deze Ishvara aanspreken of aanroepen door Om te pronuncieren. And in this sutra, he has given a mystic manner. He said, it is translated by all the people only that the word, the sound to call forth Ishvara is pranava. And Master said, how you can call him? Because he is calling in you. He is calling through Om. Otherwise, how can you inhale and exhale? So he is constantly calling us, but we are not listening. So when you turn towards him and use the same word to call him forth, then you can meet the Ishvara, the Lord consciousness, and then surrender everything to him. En hoe kun je overgeven aan dat wat zich altijd langs u om of in u prononceert? Er is dus een raakvlak. Het is niet door om te pronuncieren, maar door naar het geluid dat hij in u voortbrengt te luisteren. En het eerste is je ademhaling. Langs je ademhaling om kun je om in jezelf horen. Kun je horen dat hij met u, door u spreekt. En door u daaraan over te geven, dat is volledig over. When you start uttering Om
then you feel that, oh, I am uttering, and afterwards you realize that he is uttering. Want als je O uitspreekt, dan denk je, ik spreek O uit. Nee, na een tijd realiseer je, ik doe dat niet. Dat gebeurt langs mij. So that I am is uttering in us, therefore I am able to utter. Want die ik ben gaat in ons, door ons, zich uiten. Of uiten. Waar komt dat uiten ergens vandaan? Diep in ons. En wat is dat diep in ons teweeg brengt? Dat is liefde. So therefore, in this just one sutra, what he said, tapaha, swadhyaya, iswara pranidhana. This is Kriya Yoga, that is what he said. En hij zegt tapa, swadhyaya, iswara pranidhana, dat is Kriya Yoga. Zegt Patanjali. So in the last nearly 2 hours, what we have done is only just a peep into the sutra, what he said, and we can know what he said only by practicing once again. En wat we de laatste 2 uur gedaan hebben is, we hebben even een blik geworpen in deze sutra, maar wat deze sutra in feite betekent, dat kunnen we enkel te weten komen door te beoefenen. Because in the practice of yoga, according to Patanjali, there is always something to practice and very little to know. Want in de beoefening van yoga, zegt Patanjali, is er veel te beoefenen en weinig te weten of te kennen. So practice means every moment, every aspect of our daily life, that is the practice. Not only just in a hall and go away, that is not the thing. En praktijk of toepassing, dat betekent elk moment, elke seconde van ons leven, van ons dagelijks leven. Zo gezegd gewoon leven. Dat is de beoefening. Niet als je deze zaal verlaten hebt en dat dan vergeten. So that is about our today's subject, Kriya Yoga. En dat is een beetje over het onderwerp van deze avond, over Kriya Yoga. But what we have to remember is that nowadays we find many yoga with many names. Wat we toch even opnieuw moeten herinneren is dat je tegenwoordig yoga onder een aantal namen aantreft. And then we think that there are many different yogas, and then the question comes, which of these yoga is the superior so that I can take up the practice? En dan komt de vraag op, welk van deze yoga's is de beste? En pas als ik dat weet, dan ga ik ermee. There are no yogas, there is only one yoga. Er zijn geen yoga's, er is maar één yoga. So if I say this is Jnana Yoga, I like Bhakti Yoga, I like Karma Yoga, and I like Kriya Yoga, and Jnana Yoga. So, als ik zeg, ja, ik hou eerder van Karma Yoga, de andere van Bhakti Yoga, de andere van Jnana Yoga, Kriya Yoga, Dhyana Yoga, enzovoort. But when you go into the very simple explanations which are given, just like how we have seen Bhagavad Gita and Patanjali. Maar als je de zeer eenvoudige uiteenzettingen, zoals deze gegeven worden in de sutras van Patanjali en in Bhagavad Gita, als je daarin houdt. Because in these 2 texts you don't find any technical terms. Want in deze 2 teksten tref je geen echte technische termen aan. Either in the text of Bhagavad Gita or in the text of Patanjali Yoga Sutras. Nog in de tekst van Bhagavad Gita, nog in die van de Patanjali Sutras. You find only the instruction to follow and no technical terms. Daar krijg je enkel instructies die je moet volgen, maar er zijn geen technische termen. You won't find any name like Kundalini or Chakras. Je treft daar geen benamingen zoals Kundalini en Chakras en weet ik veel. Nadis en
zeggen. Only what you have to follow, what you have to put into practice. By following this, then what you attain is what is explained in all those books. Those are all theory. Here it is practice. Het enige wat daar naar voren gebracht wordt is wat je moet doen, wat je moet beoefenen. En door te beoefenen ga je uiteindelijk te weten komen wat er in die massa andere boeken en schriften staat. Enkel door te beoefenen kom je dat in. Niet door te bestuderen. So nothing like how to push the kundalini upwards. Niet van hoe kan ik de kundalini omhoog laten stromen, naar omhoog duwen, laten fietsen. So therefore it is straight and simple what you see in the Yoga Sutras of Patanjali and Bhagavad Gita. En het is eenvoudig en direct wat je aantreft in de sutras van Patanjali en Bhagavad Gita. But the only difficulty is only to practice. So the person who wants to know and practice later cannot approach this. Maar het is een kwestie van enkel te beoefenen. Degene die eerst wil weten en pas dan gaat beoefenen, die zal er nooit komen. Unless you make a first step, you cannot know the second step. Tenzij je de eerste stap maakt, kun je nooit weten wat de tweede stap is. So I thank you all very much. Dank je allen zeer hartelijk. For having given an opportunity for me once again to get into this subject and share with all of you this light. Door me de gelegenheid gegeven te hebben om dieper op dit onderwerp in te gaan en het licht met u te delen.